In de pronkkamer van Heerenveen zagen we de iconen voorbij komen. Dat waren Molje die het Heerenveen grut maken. Foppe de Haan en Riemer van der Velde. Nooit hadden ze de club loslitten en nu zagen ze dat het weer onrustig is. De oplossing is eens heel simpel, neffens de Haan. Dus hebben we niet een keuze. Of we dit niveau handhaven willen, dan moeten we het together doen, maar we het samen doen. En dus moet iedereen zich kijken naar wat het beste is. Maar zo makkelijk is het net. De bestuurders rollen met elkaar door de vlier. Alle geven willen ze een kant op, maar net dezelfde. En het clubbelang liep het uit het eegverlen. Als er verschil in inzicht is, nou ja, dan moet je dat op een of andere manier oplossen. Zeg van, eigenlijk moet je zeggen naar de club. Wat heeft de club nodig? Heeft de club nou A nodig of B nodig? En misschien maar we A wel eerst waren, oké, dan doen we het B net. Nou, die discussie is volgens mij lang niet goed genoeg gevoerd. En het zit ook in het stichtingbestuur. Het stichtingbestuur zit er namens alle geledingen van de club. Nou, dan kan je afvragen van hoe volle contact hebben ze nou met hun geledingen. Ben ze net op eigen statuut beduurd. De kwaliteit van de bestuurders is neffens de Haan wel goed. Het leidt voor een pad ik onder de structuur. Van mijn gevoel, maar de structuur is. Dus die one-tier board met de toezichthouders binnen de board en uitvoerders. En, dat is ingewikkeld. Dat is echt ingewikkeld. Maar dat liet er? Een beetje lietser. Ik gewoon zeggen van wij doen een directeur voetbaltechnische zaken, een directeur commercie en iemand doet financiële zaken doet. Nou, en daar een voorzitter bij. Nou, dan zet je daar weer een wat lietsere raad van commissarissen tussen van het MAT. En dan komt er een lietsere raad van toezicht op afstand. De Haan en Van der Velde willen wel helpen. Ik weer op een heel simpele wijze. Wij, Riemer en ik, maar Riemer is er net, ik ben er. Gewoon eens met hem praten van hoe staan wij er nou in en wat jij je van de mensen op de straten, van de mensen in het dorp, hier in Heerenveen, van de vrijwilligers. Nou, en leven nou eens met elkaar praten. En dan kan je met elkaar niet eens worden. Je moet gewoon naar jezelf gaan, je moet naar de club gaan. En wat is nou het belangrijkste? De club, dat zitten ze al hier. De rapen binnen geer. Het wies een prachtige leus. Maar nu zullen ze dochs van het vuur hellen worden matten.